Ja, meesken, allen een hele goede jongen en welkom hier in Drachten. Wie ben ik leer van? We maken een mooi feestje met z'n allen. We beginnen lekker makkelijk. Mijn naam is trouwens Gaatse Bosma. En de laatste tijd visk ik maar een beetje. Want ja, de optredens lezen helaas helemaal stil. Maar op zich, aan de ene kant is dat sneu. Maar aan de andere kant valt het al wel op mij. Of we maar zoenbuwen en of we corona maar de vrouw uitkrijgen, dan komt het goed. En daarom vieren we nou gewoon via deze stream even een lekker feestje met z'n allen. We beginnen makkelijk met de Maak Me Gek medley. En we bouwen het alle jusjes gewoon een beetje op. Komt-ie aan. Oh ja. Ik heb de hele nacht leren dromen. Oh. Van je stem, van je mond, van je lijf, van je kont en de dekens op de grond. Jij had mij in je armen meegenomen. Achter sterren en maan naar een plek waar geen tijd meer bestond. Weet je wat ik zie wanneer ik in je ogen kijk? Voel je wat ik voel als ik je zachtjes streel? Oh, en doe je wat ik doe als mijn mond naar de jouwe rijdt? Ik kan niet langer wachten, dit wordt mij te veel. En we gaan zingen. Ik heb de hele nacht leren dromen. Achter sterren en maan naar een plek waar geen tijd meer bestond. De meeste dromen zijn bedrog, maar als ik wakker word naast jou dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en red je uit. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. Ze komen uit. We zijn bedrog, maar als ik wakker word naast jou dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en red je uit. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. Ze komen uit. En dan gaan lallen. Ja la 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 la, maak me. De leukste, de laatste. Juffrouw, zie jij me vergeten? Maar je danst in mijn hoofd. Je zou al lang moeten weten dat ik door jou ben verdoofd. Vanavond gaat het gebeuren. Nee, het kan niet kapot. Nee, sluit alle ramen en deuren. Vanavond gaat de sleutel in het slot. Maak me gek, maak me gek met je mond. Maak me gek, ja, de vonken die vliegen in het rond. Je maakt me gek, maak me gek van verlangen als jij naar me lacht. Oh, maak me gek met je vingers, je zoen. Deze avond wil ik nog heel vaak overdoen. Je maakt me gek, komt de zonnige zeten, kom bij me vandaan. En voor de laatste keer gaan we thuis even lallen. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, meesken in de kop is er. Oh, hier, meiden, maak me gek met Lee. We beginnen natuurlijk even Nederlandstalig. We gaan even een uitstapje. Nou, we gaan straks naar Friesland. Even een stukje van mezelf natuurlijk. Dat kan net missen. Maar we gaan nog even verder met muziek van Queen. Crazy little thing called love. Even een beetje rock and roll. Alright. It is feeling called love. And I can't handle it. This feeling called love. And I must get round to it until I'm ready. Crazy little thing called love. And it's feeling called love. And it cries in the cradle night. It swings, it jives, it shakes all over like a jellyfish.
yes, I kinda like it. Crazy little thing called love. And there goes my baby. Oh, she knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot cold fever. She lives in a cool, cool sweater. Alright. I gotta be cool, relax. I get here, I get on my tracks, take a back seat, hitchhike. Oh, I take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love, rock and roll, come on. Oh yeah. One more time. All right. I gotta be cool, relax. I get here, I get on my tracks, take a back seat, hitchhike. Oh, I take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love. This thing called love, and I can't handle it. This thing called love, and I must get round to it until I'm ready. Crazy little thing called love, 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 crazy little thing called love. Queen, crazy little thing called love. En dat je nou zit het te zien natuurlijk en je had een vraagje. En je denkt van, ja, wat doet die jongen nou dat ik geen optredens meer had? Of hoe zit dit al? En jij vreeg je gewoon en misschien beantwoord ik die vraag wel even. Want hebben we al wat binnen Eduard of net? Feijer van Kamer, die zei het goed bezig, maat. Nou, dat ben ik nou Feijer, top jongen, hé? Afkenauda, die zei Afkenauda. Afkenauda. Nou, dus, ja. En Gade Hof, die zei toppen, Gaatse Bosman. Ja, van Jereveen, hè, Gade, hé? Ja, die is dit steward bij FC Jereveen. Oh, oké. Sure, ja. Maar had op tijd waarschijnlijk Hij had waarschijnlijk echt rustig, ja. Je speel je net, hè? Nee. Hij had al je stil. Maar de kappers mij misschien wel weer hier op een tak een weekend, dus dan kunnen we beide even heen. Want ik moet weer een beurtje daar, hè? Ja. Zullen we nog een versje doen? En nou je vragen, hij stel ze even, hè? Stel ze even. Wij gaan verder met een versje van mezelf. Het weer mijn eerste versje wat ik uitbracht, het is een beetje verwarrend. Mijn eerste versje, wie de laatste. Komt-ie aan. Oké, meestal weer jou even gas, meisje al. Het is hier voor de laatste, de allerlaatste. Maar je moet net bang te wezen, want het is nog lang net de laatste. Else jong zit ik op de bank en krijg ik nog toch een slokje drank. Ik zet de tv uit, erin dan mij mijn kroeggitaar. En onderwijs denk ik heel goed mij. De rest de rommel is de werendij. Maar vaak het niet, dan is de noer als het waar. Op het heden geen les van, nee. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Nee, net zo volle, krep in die holle. Ik wil op bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik zeg zal door, maak het net uit in huis café. Ze schenken je maar terug, als is ik nee. Oké, we jouw gas, kom aan. Dat is Engels, hè? Ja. Wij gaan verder met het tweede couplet. Maar een spulbrekker ben ik net. En van een slokje ha ik wel verlet. De zee is ik no vaar uit. Nog eentje waar onderwijs. En als de kroeg dan zin waar een sluit. Denk ik, hoe kom ik mond en moeder nou uit? Die wekker giert al om. Oké, het refrein komt ie. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Nee, net zo volle, ik heb je niet holle. Ik wil op bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik zeg zal toch, maak het net.
de beest. En nou het wichtige gedeelte. Het is tijd voor de moraal van dit verhaal. En moas betiert ben ik min en viel mij net sabliert. Maar ik weet wel hoe het giet als er een volgles van mij stiert. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis om. Nee, net zo volle, heb ik niet nodig. Ik wil op bed, het is samen, maar wat ik zeg zelf toch, maakt het net uit in huis café. Ze schenken je maar trouw, als is ik. Schenken je maar trouw, als is ik. Ze schenken je maar trouw, als is ik. Nee. Oh yeah. De laatste, de allerlaatste. Een vestkrediet hoe alcoholische versnapering hier. Eduard Seesters. Ja, dan kreeg de groepen van Alberto en oma. Alberto en oma, de groetjes even terug. Alberto en oma, hè? Alberto van Dijk zei dat. Ja, klopt. Zwartsluis of zo, ja. Ja, ik kom uit Zwartsluis. Kijk eens negen. Ik doe even de jas uit tussen hier. Ja, maar je dat wel? Ja, mooi hoor. De temperatuur gaat je jusje zo'n beetje omheen. Het is binnen zenuwen denk ik wel een beetje. Hè? Is dat wel spannend al, hè? Zo. Gaan we nog meer binnen of? Ja, dat weet is dat. Dat weet ik even. Dan meestal. Voor de hartjes en likes en zo. Oh, daar gaat het om. Ja, daar gaat het om. Dat is mooi. Dat viel meer bevrijding natuurlijk, hè? Ja. Het viel wel een beetje oor natuurlijk. 24 hier. Oost hebben we ook met z'n allen erop uitgaan natuurlijk. Dik feest. En dat weer onvoorstelbaar was. En nu zitten we weg gedwongen eigenlijk thuis, in thuisisolatie. Maar goed, we zijn wel vrij. En daar gaat het om deze ziekte. Komt vast wel weer goed. Maar het had het nodig. En we moeten u er een oor aan. En als het aan zijn voorbij is, dan hebben we anders dubbel. En daar zien en jou we gewoon plan gas met z'n allen. Wij doen hier even een liedstapje weer. Waarom qua muziek? Ik ga even via mij een vestje van een voorbeeld van mij. The King of Rock and Roll. Elvis Presley natuurlijk. Het is die van Suspicious Minds. We caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I say. We can't go on together on suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. So if a friend I know just by to say hello, and I still see suspicion in your eyes. Oh, here we go again, asking where I've been. You can see that tears are real, I'm crying. We can go on together, all suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. Oh, let our love survive, oh, brighter tears from your eyes. Let's not let a good feeling die, oh, baby. You know I'll never, ever lie to you. Oh, yeah, yeah, come on one more time. We caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. All right. Because I love you too much, baby.
We caught in a trap. I can't walk out because I love you. Suspicious Minds van Elvis Presley, even wat van de King of Rock and Roll. Suspicious Minds, meestal als je er thuis zit en je denkt, ik ga misschien nog een verzoekje of iets, dan maken we dat heel snel improviseren, maar dan komt het goed. Maar het verzoekje wel bij me gaan natuurlijk, maar dat show we dan wel. Dus als je denkt, dat vind ik een mooi versje, dat gaat ze wel eens jet dat er dat zong, dat heeft even wat makkelijker meidje. Dan kan dat natuurlijk op verzoek, dan typ je het gewoon even hier onderin en dan komt alles wel binnen. En als je vragen haar en van mij hebben we een vraagje binnen. Alberto van Dijk, misschien moet ik even Nederlands spreken van Alberto. Ja, Alberto. Die vraagt om een Hollands nummer voor mij en oma. Ja. Huisje bij de brug. Eens per jaar ga ik terug naar dat huisje bij de brug, waar ik speelde als kind net als toen. Ja, tot Safir. Ik heb de orkestband helaas niet bij me, dus ik moest het even zo doen. Maar toch even een klein stukje voor Alberto. Ik hoop dat je dag toch nog goed is. Ja, net al. Ja, zeker. Houden we dat mee, Eduard? Nou, Alberto, die zei het vol. Die zit een bier in een kolen bij Edinburgh. Ja, bier, zo zie ik dat maar. Ja. Maar dat nog wel aansnak, ja, dat kan goed. Nou, we smitten even een hoekje het zien mee zal. We gaan even verder met een versje van mezelf. Eén met de bomen. We slapen in het park vanavond. Het is zomer en het blijft lang licht. Als de zon achter de nacht vandaan komt, vindt hij het eerste jouw gezicht. Jouw gezicht, fijn als de rozen, sprekende ogen stil. Een klein gedicht klinkt door de bomen, woorden die ik horen wil. Eén met de bomen en met elkaar in het hoge gras. Ze gelooft het pas als ik in haar armen knijp. Begrijp je nou hoeveel ik van het leven hou? Lieveling, zie je de sterren, laat je wensen vrij. Een vogel zingt heel in de verte liedjes over jou en mij. Wie de wegen altijd maar bewandelt, precies zoals het wordt verwacht, en nooit wat impulsiever handelt, ligt niet onder een boom van nacht. Jouw gezicht, fijn als de rozen, sprekende ogen stil. Een klein gedicht klinkt door de bomen, woorden die ik horen wil. One more time. Eén met de bomen en met elkaar in het hoge gras. Ze gelooft het pas als ik in haar armen knijp. Begrijp je nou hoeveel ik van het leven hou? Lieveling, zie je de sterren, laat je wensen vrij. Een vogel zingt heel in de verte liedjes over jou en mij. Once again, hoppa! Hakken! Even een plaatsje van de baas zelf. Eén met de bomen. Een remixje ervan. Hebben we nou wat op de lijn? Menno Christ, die vreeg het een vers van Romy, jongen, achter de horizon. Maar ik werd teleurstellen helaas. Ja, Menno, sorry jongen. Ja. Ja. Het is spietig al jij. Het is het toch nog zo'n mooie dag en het eindigt zo triest al jij. Het is schande, hè? Nou, het valt nou Maar ja, jongste stukje mee met mij, doe kerst en vast wel, hè? Nee. De man achter de camera ben ik wel belangrijk natuurlijk. Nee. Wat zei ze? Ik ken het vers van Romy net.
Nee, wat zeg je? Waarom zoek je het geluk achter de horizon? Vertel me toch, wat vind je daar, wat je hier niet vinden kon? Is Romy ook een voorbeeld van die of net? Of wie? Ja, wie? Ja, wie? Ik ga hem net heel bewust eigenlijk meemaken, echt. Ja, hij is nog eens kort overleden natuurlijk. Ik ben nog zelf 24. Ik ga hem 1 keer live zien. Ja, bij de Hienste dagen, dacht ik, zei iets. En dat wie ik misschien tol of stretje of zo. Dat had net, dat had wel een beetje impact maken, maar net een dik soort. Nee. Maar zijn muziek is natuurlijk nog steeds hartstikke goed. Omdat ik bij de voetbalclubs hier in de buurt ben. Dan werd elke keer even achter de horizon de gouden ring. En gaan we zo maar door. Dan werd het toch even ingooid, want het is altijd succesvol. En dat geldt ook altijd bij jou, want het had toch wel een stempel die lijn op de woorden. Dus dat is de stem van de woorden, hè? Gaan we nog meer of smitten we een hoekje iets in aan? We smitten dan een hoekje iets in aan. Hou je een vraag aan, stel ze gewoon, maak het al je niks uit. Wij gaan even via mijn stukje Nederlandstalig. We laten de zinnen even skinen je mee signalen. Oftewel, laat de zon in je hart. Oh yeah. Hoppa. En toen zeggen we, ik zei het gewoon, ik kan me niet schillen. 2 handjes de lucht in. Ja, en die handjes gaan van links naar rechts. Moeilijker is het net. Hartste plaatsen. Ja. Komt-ie. Een lach, een groet, een blij gezicht. Een vogel zwevend naar het licht. Oh, het lijkt zo gewoon. Maar het is toch bijzonder. Het strand, de zee, de volle maan. De hemel waar de sterren staan. Oh, het lijkt zo gewoon. Maar het is toch bijzonder. Hoppa! Het leven gaat zo snel voorbij. Dat geldt voor jou, maar ook voor mij. We gaan zingen. Oh, laat de zon in je hart. Hoppa! Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even, ja. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Het strand, de zee, de volle maan. De hemel waar de sterren staan. Oh, het lijkt zo gewoon. Maar het is toch bijzonder. En ben je soms niet goed gezind? Denk aan de glimlach van een kind. Ja, dat maakt je weer blij. Ja, dat maakt je weer vrolijk. Het leven gaat zo snel voorbij. Dat geldt voor jou, maar ook voor mij. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ja. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ben je niet gelukkig? Heb je soms verdriet? Oh. Denk dan aan de zon. En zing dit ook even de laatste keer die beide handjes de loft in. Dat u zegt van links naar rechts. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ja. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Laat de zon in je hart, René Schuurmans. En sinds je hebben YouTube en van de week komt er nog meer natuurlijk te vast in dat goed is. Dus we kunnen van de week wel mooi bruin weer lekker in het zintje zitten. Want ja, de meeste van je zullen misschien echt wel wat rustiger gaan natuurlijk. En ik met optreden is het zo, alles leidt gewoon stil.
Sowieso eerst dat 1 september. En dat zou natuurlijk wel een wonder zijn dat we dan voortdaliks weer op volle toer naar verder gaan. Maar we zullen beleven, en dat het zo is, dan helpen we dus keer dubbel en dwars in natuurlijk. Dat kennen we dus. En we zo even naar de man die de Facebook in de gaten houdt, de livestream. Hoe ligt het mee? We hebben nog wat vraagjes. Menno Christ, die zei, jammer dat we niet bij kunnen zijn, maar super gaat ze. Nou Menno, dankjewel jongen. Top. Oh, en hier vreeg je om de kabouterdans. Ja. Ja, die zit wel in het repertoire, om het zo maar te zeggen. Maar het is wat, ja, het is een medley. Maar waar we even een peilingje hadden, hadden we de telefoon in de gaten. Voor de meesten die denken dat ik even een stukje kabouterdans dwam, die moet even op de vind ik leuk knop drukken. En dat er een soortje vind ik leuk is binnenkomen, ze weten zien dat het zo is, dan doen we de kabouterdans. Dus waar dat wel, die drukt gewoon op toenk en dan zien we zien hoe het gaat. Hoe gaat het? Ja, maar ja, we hebben 20 seconden vertraging. Oh, we moeten even 20 seconden wachten. Ja? Dan ga ik vast even oefenen. Even watje, hè? Moet ik vast even watje. Draai een keer, in stampen, zwaaien, zitten. Ja. Van mij lukt het wel. Ja. Nou, Trij is ook nog voor jou. Ze hebben een heel stukje. Ja. 6, 8, 9, 10, 11, 12. Oh. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Nog vol meer nog niet. Ja. Ik ben bang als de kabouterdans dan was. Aha, met z'n allen kabouteren. Maar dat vind ik ook maar iedereen tussen mij dan. Ja, dat mag iedereen tussen mij, want ik zal even zien. Ik zal even zien, want hier staat op, we gaan een setlijst voorbereid. Maar dan mag ik even zien, de kabouterdans. Die staat er wel op. Jawel. Even zien, hè. Bingo dit. C. Is dit hier de C? Zo, u zei dus altijd mij, om het zo maar te zeggen. Ze hebben inmiddels 100 likes, ben er al Nee, aan, wel. dus Ja, nee. met, Maar dan stek even zien. Even zien, hè. U zei dus altijd mij, je haak hem al. C49 is het. Zo, u zei dus altijd mij van het geloer en die wie dit liefst uit de Hollewij. En ik razen altijd op het laatste moment kabouterdans. Dus hij zet hem in, maar ja, helaas. Wie weet het thuis wat corona is, om het zo maar te zeggen. Dus hij had hoen. Ja, u zei dat hoen. En die had dus nu 4 weken thuis uit het ziekenhuis wij. En die had ongeveer een week in het ziekenhuislijn. En nou, eerst dan denk je natuurlijk van alles wordt annuleerd. En de optredens gaan net erop. En dan denk je van, oh jongen, dit is net best om het zo maar te zeggen. En net wetende dat het jezelf ook komen zou om het zo maar te zeggen. Ik had waarschijnlijk al hoorn, al begin februari ergens. Het is net officieel test, maar gewoon een beetje verkouden en geen eetlust. En heel oppervlakkig, dus gewoon de milde klachten. Maar bij ons heide weer dat iets heftiger en op leidt weer de koorts oer de 40. En toen kwam het ziekenhuis in Drachten. En er is voortdurend de behandelingstart van corona. En ja, er maar iets weekje lijn en dat ging voort al wat beter. Maar het herstel is wel lang. Dus je ziet echt van, als je het hoen hebt en je komt er doorheen. Dus hij is gezoen, via dus, om het zo maar te zeggen, een gezoene man. Nou, en dat dat zo'n impact had op je douane litten. Kun je neigen, als je dan al wat onderliggend zag, dan is het echt heel zwier. Maar dit was al heel zwier. En bij mij net, zeg maar. Dus de ben natuurlijk... Zus er ook oors naar dan, dat hij dan corona had? Ja, juist. Ik schreef de gloedsmodel even. Ja. Maar natuurlijk, juist er nou heel oors zien. Je bent wel van de Mediweek bijvoorbeeld even in de supermarkt, het even wat lekkers ophalen. Voor bij de koffie. En er is ook mensen die het hun net onhouden. En ik snap dat. Om het zo maar te zeggen, die denken, die mensen met een kleren mee, we gaan nu al 4, 6 weken, 7 weken, weet ik hoe lang om erin zitten, hebben we dit al, dus die mensen kunnen weer wat losser. Maar ik kan me daar wel on irriteren, want ik denk, je weet net hoe heftig het is, om het zo maar te zeggen. Bij mij wie het net heftig, dus het valt daar. Dus dat ik dit hoorn hier, en net van dus hij naar mij maken hier, en ik krijg hier lucht erin stien. Maar nou, dus hij dat zou horen, dat hij van, ja, duvelkader, wie moet echt goed oppassen, dat we net... had wie ik je les van haar, wie ben je al een jonge meisjes helemaal onder elkaar. Maar je kunt echt naar een oorta brengen. En daarmee echt heel goed van bewust zijn van, ja, dit gunst net in je. Dus inderdaad, de fusie op het corona gebeuren is oorstaan. Dat je niet net meer onder werk kennen, of net meer naar het café, of net meer naar de kapper te kennen, is toch deels ondergeschikt aan de gezondheid. Dus als je gezond bent, dan hebben we de kappen voor met z'n allen. En we gaan aanstaan alles weer normaal is lekker uit eten en we door het best weg. Voor sommige mensen zitten er echt financieel natuurlijk oors via en dat snap ik echt. Maar we moeten wel denken, gezondheid is toch wel het wichtigste wat we hebben. En als je dat niet meer hebt, ja, dan maakt het recht weinig uit. Komt op deel. Ja. En ook nog naar de kabouterdans. En ook nog naar de kabouterdans. Ja, trouwens. Ja, tussen er ook. We zetten hem er gewoon in. Zo, dat gaat als volgt. Als je dat bezit, jongen, en er altijd nog de kabouterdans. En de kabouterdans nemen we echt wel de dans
der dansen. Er is net een dans die zo mooi is, zo eenvoudig, maar zo doeltreffend als de kabouterdans. Dus ik vraag je om thuis steen te gaan, de startpositie in te nemen en samen met mij de kabouterdans te doen. We gaan even scheid on alles, het kan dus niks killen, we gaan lekker stampen. Dan ligt het wel fit met Femke, maar dan is gek wat oors. Attentie! Iedereen goed opgelet, want dit is een grote dans. Luister goed naar wat ik zeg, want hier komt de kabouterdans. Elke jongen kiest nu eerst een kaboutermeisje uit. Neem maar vast bij de hand en doe een sexy dans. Draai een keer in het rond, stamp met die voeten op de grond, zwaaien. Ga nu zitten met de zucht, stap nu rond als een gans. Zo gaat de kabouterdans. Meesken tot Safir doorverweven. De kabouterdans, de dans der dansen. Ja, het is fantastisch, hè? Dat ken gewoon. Dus net een verzoekje is eigenlijk te gek of een bius had over. En dan is ik wel lekker even iets tussen. Dan ben je het even kwijt al. Ja, dan list het even geen. Meestal een applaus voor je dat je hem dit volhouden om nee te zien. Dat vind ik het heel bijzonder. Ja, hè? Hoppa! Binnen nog vragen binnen of zullen we nog even een mooi versje insmieten wat bij deze tier jet, wat al wel een versje is. We zijn er haast terughinnen. Ja. Tabitha Naomi Blijenberg. Ja. Ja. Ik sta op mijn bed, kan alleen niet filmen nu. Oh ja. Ze wordt misschien filmen met de kabouter dan. Nee, we kunnen dan maken we dat nog doen. Ja. Hè? Nou, Ja. En die Ozzy zei trouwens, ik blij dat alles goed is met hij. Mooi, dat is mooi. Ja, dat gaat de goede kant op, zoals ik zei. We hadden hoen. En ja, het is nog gewoon een kwestie van goede onderdelen en rustig om het herstel is samen een pinje maand. Dus dat is echt wel, en ik ga wel jet van de meesten die, toen zei het ook al net, op de IC-lijn, dus net het heftige meemaken, daarin. Maar dat kind een dij-IC is eigenlijk een maand herstel. Dus bij meesten die ben echt een ier, dat misschien wel een ier dwaande om weer een beetje hunzelf te leren qua conditie. Dus het is echt wel pittig. Ja, tinnedoors. Nee. Ze was nu in mijn veske wat bijpast al, hè? Zullen we dat even doen? Een veske wat centraal zit in deze coronatijd. Meestal we gaan eruit. Maar het laatste veske, ja, het is bekend van deze man natuurlijk. Lee Towers, You Never Walk Alone. Van je thuis, jongen lekker mij. Het volle was net in die je me hebt. Dat is wel wat makkelijk. Bij mij leidt dat wat oors, maar dat maakt niks. Komt-ie aan. You Never Walk Alone. Nou, je lekker, ik zie nog niet of je zo'n half een oorstekkertje. Die mij gewoon de loft in thuis, al een lampje van een mobiel, dat maakt het al niks uit. Van links naar rechts hebben we jongen mij uit volle barst. Het veske wat typisch bij deze coronatijd past, wat toch een beetje centraal staat. You Never Walk Alone. De gezondheid natuurlijk, hè, zongens. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and a sweet silver song of love. Everybody, come on, walk on through the wind, walk on through the rain. All your dreams been tossed and blown. Oh, everybody, come on, walk on with hope in your heart, and you
ook alom. Dieren dank. En je hebt dus echt wat luisteren naar een heel noffelijke jongen. En nog een fijne coronatijd wens ik je maar uit. Klinkt wat gek, maar dat je maar fijn en noffelijk gaat mijen. En dat er wat markeert, volle sterkte en zoens. En oors, blijf gezond. Meesken, mijn naam is Wigaatse Bosma. Bedankt voor deze jongen. Ahoy!